Het wordt maar een prachtige dag, een schitterende dag. Maar het verschil met juster lag wel in zo'n 4-5 graden. Juster wie het volop maaitijd, het koest de winter uiteindelijk wat roeken. En dat winterwaar komt ik en vannacht. Maar ik heb nog een tip om even te zien naar de loft en vannacht. Want er is kans op het noorderlicht. Die kans is net ontegengroot, maar toch maar even zien. Joen en vannacht is het wel helder. En dat betekent temperaturen zouden bij de -1 of -2 graden hinnen. Verderop in de provincie -3. Misschien op plakken zelfs nog wel een graadje leger. Steeds maar gewoon lichte frost. En de wind, ja, die is zwak of matig, komt uit het oosten. Kan in het watergebied nog eens even wat sterker wezen. En het is natuurlijk meneer Petit autorutten scrabien. En dan monodag. We beginnen nog met zinnen, maar vanuit het oosten en noordoosten bewolking. En die bewolking vormt de grens met nog koudere lucht. Hoe het huis zult dan ik net volle heger worden die temperatuur als een 2 graden. En we gaan ons in de midden in de jontijd op wat hele lichte sneeuw steeds maar het kind wat kraakje. Ja, de wind die maakt het van het gevoel koud, een schrale dag, matig en vrij krachtig uit het oosten in het watergebied, misschien betekent de kracht 6. Dan zetten we terug naar de nacht, -1, -2 graden omdat die bewolking er is en soms kraakt het nog een beetje. En dan het vooruitzicht. Sneeuw, een dag met temperaturen op 0, 3, misschien 4 graden. Maar ik de zinnen erbij, maar ik nog altijd een protte bewolking. In de nacht lichte frost. Snij een droge dag, maar nog een winters karakter. -1 in de nacht naar Manjeta. Manje een droge dag, maar al wel een hegere temperatuur. Daarna komt het regenwetter. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.